kwam, zag en overwon. En hier wordt hij gehuldigd in zijn eigen woonplaats. Ik heb het natuurlijk over Wesley Klein. Toen jij op dat podium van Popstars, in het midden, in dat rondje, met die ster, terwijl het helemaal stil was, You Raise Me Up, om op te zingen, dat je dan, ook als je er niet bij bent, dat je dan helemaal kippenvel krijgt, en dan denk je, verdraaid verdimmen, dat is iemand die uit mijn stad komt. Die komt uit Leiden, en wat is dat ontzettend geweldig dat je dat maakt. Hoe voelt dit nou, zo'n talent binnen de stadsgrenzen? Nou, dat is gewoon geweldig. Kijk, dat hoort er echt bij. En als er iemand die echt door en door Leids is, in een Leidse volksbuurt is opgegroeid, in de stad woont, zelfs in zijn uitspraak nog echt een Leidse air heeft, nou, dat voelt gewoon ontzettend goed. You raise me up to more than I can. Omdat het zo geweldig is dat je dit bereikt hebt, hebben we als gemeentebestuur gezegd. Iemand die verdient een herinneringsmedaille van de stad Leiden. Alsjeblieft. Dank u wel. Wesley, hoe voelt dit nou in je eigen stad zo gehuldigd worden? Ja, dit is waanzinnig. Het weer, het stormt buiten, het regent bakstenen, maar echt. En dan nog die mensen die dan toch voor je blijven staan. Dat is toch gigantisch, daar heb je toch gewoon geen woorden voor. Maar is dit altijd een soort droom van je geweest, toch? Maar nu leef je die droom. Is het alles wat je ervan verwacht had? Ja, zeker. Ik ben wel naar die droom ben ik toegegaan. Mijn droom is nu eindelijk uitgekomen. Ja, er zijn altijd wel meer dingen in petto wat je wil behalen. Maar nu voorlopig eventjes dit. Ik ben alleen maar aan het genieten. Elke keer als ik opsta in mijn bed met een dikke smel. I love Leiden.